En ja, dat is allemaal nog geheimzinnig. Lekker geheimzinnig. Yeah! Lekker. Ja, het vind ik leuk een keer om geheimtjes te hebben. Maar maakt verder niet uit. Rijke die zit nou weer daar. Die vlieg van hot naar her. Mevrouw? Dus, dit is ook iets wat u doet om de mensen blij te maken? Vloggen. Ja, ik maak mensen blij met mijn vloggen. En vooral, sowieso één. En dat is Mirjam Eleveld. Ja, een hele goede morgen is het nog. Ja, het is bijna 11:45 en we leven op maandag 25 mei. Ja, en het is prachtig mooi weer. Het is heerlijk weer. Het is vandaag voor mij een bijzondere dag, maar daar mag ik mij nog niet over uitweiden. Nee, dat doen we ook dus gewoon niet. Simpel wat. Ik ga zo eerst lekker even met Rijk aan een lekker blokje om. Ik weet niet hoe vaak ik vandaag kan vloggen, maar dat merken we dan wel weer. Er staat heel wat te gebeuren vanmiddag bij mij. En ja, dat is allemaal nog geheimzinnig. Lekker geheimzinnig, yeah! Lekker. Ja, dat vind ik leuk een keer om geheimtjes te hebben. Maar maakt verder niet uit. Rijke die zit nou weer daar. Die vliegt van hot naar her. Want ze wil eruit. Nou ja, oké, gaan we zo ook even doen. Gisteravond, nog dat het licht was, toen zag ik dat dat meerkoetje weer op dat ene plekje op dat nestje zat. En nou was ze weer ook aan het bouwen, helemaal de takjes erom. Dus dat hou ik nog even in de gaten. En als het inderdaad een nest wordt waar ze op blijft, dan neem ik jullie weer mee. Dat is wel even leuk om weer te zien dan. Maar voor nu wens ik jullie allemaal een hele fijne, liefdevolle dag. Geniet ervan. Het is weer prachtig mooi weer, zoals ik al zei. Geniet daar ook van. Desnoods bij je in de tuin of op het balkon. Een bakje drinken erbij. Of kom drinken, weet ik van waar jullie het in hebben. Een broodje erbij, lekker genieten. Boekje erbij of je gaat maar... wat is appen of wat dan ook. Maar in ieder geval, ik wens jullie een hele plezierige, geweldige, liefdevolle dag toe. En we spreken elkaar later. Ik zou zeggen, tot dan. Doei! Hallo lieve vrienden. Ja, daar zijn we weer. Met Rijka erbij. Hè? Ja, Rijka wou ook eventjes. En ja, jullie horen het wel. Een hoop herrie en weinig lol. Ja, niet leuk meer. Nee. Ze zijn met zo'n bosmaaier bezig. Ergens, somewhere. We gaan kijken, hè? Ja. Daar. Ja, staat er mooi op. Staat er gekleurd op. Ja, ja. Echt wel. Staat er gekleurd op. En Rijka wil gelijk alweer op de grond. Dus die zet even weer op de grond. Even oortje goed. Doe maar schat. 1, 2. Oh, ze wil later, ze kan er niet bij. Zo, dan kun je er wel bij. Ja, en zo is de hele dag al, vanochtend begon het al, een hoop troep bij mijn schutting, buiten. Nou, je wilt het niet weten, tot met lopen met Rijka kom ik ze dus tegen. Ik zeg sowieso, wordt het ook nog opgeruimd? Ik zeg, want dit vind ik niet leuk meer. Ik zeg, want het wordt wel naar binnen gelopen. Dus ja, ze zijn de hele dag al bezig en ik zit in de herrie. Niet leuk, nee, echt niet. Maar het is nog wel steeds prachtig mooi weer. En straks moet ik ook weer met Rijka lopen. Dus heerlijk even weer een frisse neus te halen. Lekker. En dat gaan we gewoon straks even lekker doen. Ik neem jullie nog niet mee. Nee, want ik heb dat beestje niet zien zitten op het nestje. Helaas niet. Mevrouw? Dus, dit is ook iets wat u doet om de mensen blij te maken? Vloggen. Ja, ik maak mensen blij met mijn vloggen. En vooral... sowieso één. En dat is Mirjam Eleveld. Yes! Speciaal voor jou, schat. Ja, ja. Mag ik jullie ook filmen? Jazeker. Maar blijf maar even. Ja, is goed. Ja. Kijk! Daarop zijn twee heren.
Wie zijn jullie? Wij zijn van Man Bijt Hond. Nou, jullie horen het. Man Bijt Hond in mijn huis. Ja, ja. Geweldig, toch? Toppie. Maar lieve vrienden, ik ga weer even sluiten, want ja, er moet meer gedaan worden dan enkel maar jullie verblijden. Ja, er is zoveel te doen in deze wereld, dus ook een ander verblijden en niet alleen naar jullie. Er zijn meer mensen die ik moet verblijden en dat is Man bij de Hond. Dus bij deze, tot later. Doei! Zo, dan gaan wij wandelen. Doorlopen, ja. Ja, naar rechts en rechtdoor naar de gracht. Wat ik loop. Ik ben weg omdat het in dat huisje zit. Nee, dat. Wat is het? Ja, zij moet wachten. Ze moet toch zitten van mij. Meisje en blijf. Hey, kom nou. Ga je ook mee? Leuk joh. Zeker? Ja. En ik weet dat hij trots is op mij. Echt, hij is weer het trots. Het moet je. Rijka, zit goed zo. Ja, dat is, ik weet het gewoon zeker dat die beer het trots is en dat die glunder daarboven. En niet hij alleen, maar degenen die mij voor zijn gegaan, die zijn allemaal trots. Ja, het is ook weer druk in de lucht. Ja hoor, kijk nou. Die gaat die kant op, die gaat die kant op en die komt deze kant op. Net een stukje van een ster. Die nu zolang het kan, zolang mijn handen doen, zolang mijn ogen het doen, gaan wij ermee door. Dankjewel. En hartstikke fijn dat jullie geweest zijn. Kom. Doeg. Oh, dat was de stoeprand. Kom Rijka, even op de straat.
Dat neemt hij op, ja. Je moet niet zo trekken. Kom, achteruit. Als je daar al gaat zien onder de rug. Die vogels, wereld. Ja, nou, ik vond het ook hartstikke leuk. Nu gaan we weer door. Oh nee, we moeten weer terug. Mannetje, gemeen hè? We gaan straks echt lopen, meisje. Ja. Ja, wij staan op een foto bij de vuurtoren. En bootjes, ja, ik film zelf ook allemaal, maar ik zal er niet op gaan. Ik kom ook niet op.
dat denk ik ook, maar we zijn, ja, die ringen selecteren en achter de geranium zit even. En dan, ja. Maar we moeten nog naar binnen ook hebben. Kantbal. Lieve vrienden, ja, daar zijn we weer met Rijka erbij, hè? Ja, Rijka wou ook eventjes. En ja, jullie horen het wel, een hoop herrie en weinig lol. Ja, niet leuk meer, nee. Ze zijn met een zo'n bosmaaier bezig. Ergens, somewhere. We gaan kijken, hè? Ja. Daar. Ja, staat er mooi op. Staat er gekleurd op. Ja, ja. Echt wel. Staat er gekleurd op. En Rijka wil gelijk alweer op de grond. Dus die zet even weer op de grond. Even oortje goed. Doe maar schat. 1, 2. Oh, ze wil water en ze kan er niet bij. Zo, dan kun je er wel bij. Ja, en zo is de hele dag al. Vanochtend begon het al. Een hoop troep bij mijn schutting. Buiten. Nou, je wil het niet weten. Tot. Met lopen met Rijka kom ik ze dus tegen. Ik zeg sowieso, wordt het ook nog opgeruimd? Ik zeg, want dit vind ik niet leuk meer. Ik zeg, want het wordt wel naar binnen gelopen. Dus ja, ze zijn de hele dag al bezig. En ik zit in de herrie. Niet leuk. Nee, echt niet. Maar het is nog wel steeds prachtig mooi weer. En straks moet ik ook weer met Rijka lopen. Dus heel even weer even een frisse neus te halen. Lekker. En dat gaan we gewoon straks even lekker doen. Ik neem jullie nog niet mee. Nee, want ik heb dat beestje niet zien zitten op het nestje. Helaas niet. Mevrouw? Dit is ook iets wat u doet om de mensen blij te maken? Vloggen. Ja, ik maak mensen blij met mijn vloggen. En vooral, sowieso één. En dat is Mirjam Eleveld. Yes! Speciaal voor jou, schat. Ja, ja. Mag ik jullie ook filmen? Jazeker, maar blijf maar even. Ja, is goed, ja. Kijk, daarop zijn twee heren. Wie zijn jullie? Wij zijn van Man Bijt Hond. Nou, jullie horen het. Man Bijt Hond in mijn huis. Ja, ja. Geweldig, toch? Toppie. Maar lieve vrienden, ik ga weer even fluiten, want ja, er moet meer gedaan worden dan enkel maar jullie verblijden. Ja, er is zoveel te doen in deze wereld, dus ook een ander verblijden en niet alleen naar jullie. Er zijn meer mensen die ik moet verblijden. En dat is Man Bijt Hond. Dus bij deze, tot later. Doei! Ja, lieve vrienden, het is alweer reeds. Ik heb een nieuw horloge om, dus dat gaat zo niet. 22:37. Ja, buiten is het al aardig donker, de lantaarnpaal branden al. Maar ja, het was vandaag een spannende dag, of niet al? Man bij het hond over je vloer te hebben. Nou ja, hartstikke leuk. Ja, dat ze mij ervoor uit hebben gekozen. Ja, dat is voor jullie een vraag. Voor mij nu een weet. Ja, nu wel. Maar dat komt allemaal nog. Ja. Ik ga het verder niet verklappen. En deze vlog komt ook niet eerder online dan de televisieuitzending is geweest. Ja, ja, helaas maar waar.
En ik wil natuurlijk iedereen bedanken voor deze mooie dag. Ja. En iedereen, daar wil ik mee zeggen. Even denken, moet ik weer even. Judith van Beek. En. Moet ik even goed nadenken. Paul en Kas. Die wil ik heel erg bedanken voor deze prachtige, mooie, bijzondere dag. Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles wat jullie verder nog doen gaan vanavond. Voor straks, als jullie naar bed toe gaan, lekker slapen. En nog hele mooie dromen natuurlijk. En vooral, wat nog belangrijker is, morgen weer gezond uit je bed zien te komen. En ja, dat is het allerbelangrijkste. Ja, en ik heb een nieuw horloge om. Dat is zo'n een watch ding, weet ik veel hoe dat allemaal mag heten. Kan dus op internet, maar er moet nog van alles en nog wat mee gedaan worden. Maar de tijd heb ik in ieder geval al wel. En dat is goed, maar de rest moet allemaal nog geschieden. En er moet nog een chip en een geheugenkaartje in. Maar ik heb gezocht waar die in moet. Joost mag het weten, ik weet het niet. Maar daar heb ik een lieve schoonzus voor, die zal het wel weten, want die heeft ook zoiets en altijd een ander kleurtje. Dus vragen we het aan haar aanstaande zaterdag, want daar mijn broertje ook deze week jarig is, ga ik zaterdag daar even lekker gezellig naartoe. En ook zal ik Karin en Roderick daar ontmoeten. Rijke gaat uiteraard mee, ja. En daarop vloggen, dat wordt niet gedaan. Nee, want dat willen ze absoluut niet hebben. Dus dat doen we ook niet. Respect aan hun. Ja, en ik zou zeggen voor nu. Tot morgen. Doei!